De voedselbank in Snits is op zoek naar een nijplak. De joerdijstige locatie op industrieterrein Haukesleert voldocht niet meer. Je zegt je wel, wij zitten hier in een ruimte die bestaat uit een aantal lietse ruimtes. Dat werkt net efficiënt. We zien eigenlijk een ruimte van ongeveer 200 vierkante meter waar we efficiënt en makkelijk werken kunnen. Er binnen opties. We hebben hier in dit gebouw een andere ruimte hier, dat doen we dan eventueel samen met de speelgoedbank doen. Maar we hebben nog een andere optie en daar ben ik nog aan het onderzoeken. En het is inderdaad zo, wij een nieuwe om te vinden, dan moeten we waarschijnlijk investeren in de vlieren en de banden en dat alles moet voldoen aan de eisen van de Voedselwarenautoriteit. Er is ook een garagestelling voor de hiervregen van de gemeente Zuidwest-Friesland. Maar die komt er net. Ja, het blijkt dat de gemeente, het college in ieder geval, vindt dat de voedselbank in Snits overbodig is. Nou, dat vinden wij teleurstellend. De gemeente vindt instellings als de voedselbank wichtig, liet een wethouder weten. Ik had het mij geholpen te zoeken naar een nieuwe locatie, maar financieel bijspringen zit er net in, omdat het minimabeleid al goed regelen is.